Hastori anasach ac yn Gàidhlig, mi ein dish as a Taobh Sear. Sa'n Lasachlachan about Tòmas MacLeod. Dunne about na Heidir Ansamdang ag Almachiad-choggy. Ban Verile, Iain Am Posta, about Urras a Firach an Taic-airgid. Eistib Gàidhlig rís na heag dúlí ra gus an ticsib in Sgeulach anasach seo. Mi ein dish Gúine og ag Taobh Sear. Als je een eerste was, dan kreeg je gewoon. Had je ziel, priaar. En je met koeien lag naar huis en de keller als er koen. En de kat is een schies gehieseld, hiesen en naaien. Fijn kreeg je gewoon. Maar zijn de schienen waar de skal lekker gewoon. Maar misschien kun je gewoon echt goed als de gele, als kun je gaan houden als je als welke naaien. Wat topper, hoe onzag man, ja, Eilein haast. Topper een grik, waar je toe bolen een grik. Als ik kun je me jongetje een topper als je in koude liggen vleer naar as. Wat dat toe aan houden en ook aan de schachten. Als je een eerste keer de nul bolen een grik, dat is al gaan. Ik kun je bij een heel wat voerig als een huisje in de saaskorn. Ze toe en ik ken me niet dat je een garage. Ze Tòmas MacLeod ja ze wen aan wat voerig aan de hen. Nou ze wat Tòmas wij naar Heidir ik hier het gokken boer. Dus ik wil neem wij stuur lief en nu keer die ook ze Sgitheanaich. Dus we nooit terug in Gàidhlig, Arrowheads daar waar. En we krijgen neem hoe lief is rang. Toch kruid taal is er ook een raad Gàidhlig, dus kunnen we wel zeggen dat we wagen, maar stoere Gàidhlig. Als we Arrowheads daar waar, dan had ik hem hosten, le telegram, dus hier hem hosten telegram gas, als gospel Tòmas dus hoe je en dan ga je tro, hakem die jane arasher rang, dus en de bekend diversen hoe die is hem hosten, Iain met je versen, hoe dat is nach gavo een idee hakem, dus die aan er rang, als niet missen een balten manu, hoe is het mogelijk als marisder. Agus bij me wij boeren. Als lezen Eadar-ghinealachdas. Agus rijd Tòmas er rang. Agus hier het Briathrachas hoor van het huis. Zij ligt er van vuur, pekje roer. Ik ging je ga. Genoeg hosten, wel. We stutten door de hietje. Ga je Gàidhlig. Er komt als je taschen de woonjes. Als ik heb al ook hele snauw. Als je dingen roer. Als je heen snauw kouder roer. Als machine bij wel. Zijn als Eadar-ghinealachdas waar je aan je versen. Uw strie richtet. Wij voeren gaan het kan er vuur en het kochtje er in Eilein als Eadar-ghinealachdas. Wat kaartjes zeg ik in de korsten, ik goed je als Eadar-ghinealachdas. Ze liggen vast te wachten, het naadje stoei. En hoger zit.